In het najaar van 2014 hebben we weer een enquête gehouden. Daarom hebben we weer met de deelnemers van de Goede Cortège een gesprek en een vergadering gehad waarin we aandachtspunten is besproken hebben. Dus dat gaat veranderen. En dat gaan we eens vragen aan de tempelier die mede verantwoordelijk is voor de nieuwe aanpassingen in deze organisatie van de Goede Cortège. Dit jaar gaan we eigenlijk op een andere plaats opstellen. We gaan niet meer vanuit de statie opstellen, maar meer vanuit de lichtbarakken. Dus dat betekent dat we vanuit de Hoogbrugstraat en vanuit de Sint-Maartenslaan eigenlijk vanuit twee kanten gaan opstellen. En tot voor de groepen aan de ene kant die lopen met loopwagens zien en met karen en aan de andere kant hebben we de groentewagens. En wat we ook gaan doen is dat we richting de brug een aantal wagens al gaan opstellen op het moment dat we willen gaan starten. Dus dat betekent dat de Prinsenwagen veel meer richting de brug gaat staan. Dat betekent ook dat de hoofdjes veel meer richting de Sauvagebrug gaan staan. Dat betekent dus dat we sneller van twee kanten kunnen gaan inschuiven en daarmee ook meer snelheid kunnen gaan realiseren. Met de groentewagen, dat is natuurlijk altijd het spannende, die aankomen. Ja. Die krijgen een nummer, ook die andere groepen. Wie gaat je met de nummering om? Wat we gaan doen is, we hebben nu eigenlijk boven ook nu staan de inschrijfavonden. Dus we gaan op basis van de inschrijvingen gewoon een verdeling maken. Want sommige lui zeggen van oké, ik zit met kinderen, ik wil dat iedereen een optocht. Wat we gaan doen is op basis van die verdeling een goede verdeling maken tussen aan de ene kant de wagens en aan de andere kant de loopgroepen. En daar wordt eigenlijk een verdeling gemaakt en dat nummer dat wordt heilig. En wie gaat het op de vrienden? Want dat is ook altijd een knelpunt voor de genoeglustigheid. Sommige groepen voor over de 20 minuten. Wie gaan we dat aanpakken? Ja, daar hebben we natuurlijk mee te maken dat we veel meer met respect met elkaar moeten omgaan. Hè. Iedereen wil geren natuurlijk presenteren. Dus dat betekent dus dat voor een aantal tempeliers daar ook bestaan. Samen met de trekkersorganisatie. Enthousiasmeren we eigenlijk de lui om het niet door te lopen. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat ze niet kunnen presenteren aan de hooglustigheid, maar het wil wel betekenen dat we samen het niet moeten doorschuiven en ook gewoon door moeten lopen. In wezen rekenen we dus op metwerking, leuke ondersteuning, respect voor elkaar. Zeker weten, samen, vies. Het is natuurlijk veel meer georganiseerd. Het lijkt vast, maar het blijft in de boom te sturen. Maar we gaan natuurlijk feest vieren. Samenvattend komt het er dus eigenlijk op neer als alle deelnemers aan de cortège, zowel de bonte storm, de groepen, de harmoniekes, de karen en de groentewagen, metwerken aan het voor elkaar meer respect tonen en het vlotter laten verlopen voor een vuil, plezierige groete cortège krijgen. Klopt dat? Zo is het. Daar gaan we voor. Samen een fijne vastelavond vieren.